Ja, snijden tjene midje. De vrouw en ik weer een dynamo keuren. En we kwamen hier het dorp in. En er waren een paar jonge lui uit de stad, die staan hier bij een Ritz Geitje, dat hier zo ontroffen. En ja, net iemand wist van waar er weer. Dus nou ja, wij kennen wel wat mensen hier in het dorp die van die beestjes ha. Dus nou, Fiat Stigelaar die weer hier, die hier een bandje, een touwtje, had er om een hals gekregen. En we zeiden van nou, neem hem wel even mee. Want hij kan net los op een dikker in en wat dat is natuurlijk levensgevaarlijk. Dus we zullen de eigenaar opzoeken. Alleen dat is dat op de dij van Jood nog net slagen. Hier ben ik, daar is toch, het is al lang lief. Hier ben ik, daar is toch, het is te lang lief. Hij zegt wel van een eigenaar die uit het dorp wezen. Dat denk je dan. Je denkt er nog net om dat misschien wel in hem opzettelijk uit de auto zet had. Want Jo kent nou eigenlijk net een kalm met, zeker? Nee, Nax zag hem achter in de tuin. En ja, de vrouw had blom bin lekker, dat had wel morgen. En hoe die leidt er hier wat voor en bin, nou heel wat ben die komen langs, dus het is wel nieuwsgierig. Maar zijn beetje moet net om een touw, die moet rennen kennen. Ja, we zitten nu toch wel even met hem heen. We moeten er wat op uitvinden. Boervrouw. Maar jongens hebben hier. Nou had ik wat leuks voor die. Hier ben ik, waar bist du? Het is al lang lief. Leni. Ja, dat ben ik. Goeie. Hoi. Nou, wat leuk dat jij in de show. Nou, dat is hartstikke mooi. Wat zijn ze van een mooi geitje? Dat is een prachtig geitje, maar Ja. niet voor mij. Du bist net oos als licht. Want du dorst gewoon niet verkeerd. Nou, Frida, goeiemiddag. In ieder geval is hij mager. Ja, Hij, en hij mag wel bij mij mee naar de loods toe. ja? Ja, waar die Nou, campers geweldig. Dan staat dan wel even weer. Dus het komt goed met hem. Tuurlijk. Daarom zeg ik, hij komt niet op de barbecue.